Loek Busser, van harte gefeliciteerd. Hoe jong ben je geworden? 8 kruisjes, 80 jaar dus. Ja. Dat is een heugelijke gebeurtenis, maar niet zozeer voor TVN, hè? Vertel eens. Ik ben zo'n 47 jaar lang lid van het TVN. En daarvan heb ik 23 jaar gewerkt voor natuur- en milieueducatie. De uitleen van lesmaterialen voor de scholen. Waarvan de laatste jaar of 8 in het tijdelijk natuurhuis. En ik heb toen er aangekondigd werd dat dat natuurhuis gingen bouwen. Toen zei ik ja, dat zou dan nog wel een aantal jaren duren. Toen heb ik gezegd, nou maar als ik 80 word dan kap ik ermee. Vandaar dat ik nu mijn afscheid hier vier. Te midden van heel veel oude getrouwen, hè? Heel veel oude getrouwen. Mensen waarmee ik vanuit het begin dus die natuureducatie heb gedaan. Of de uitleen van de lesmaterialen voor de scholen. Er zijn hier 4 mensen aanwezig waar ik dat vanuit af het begin mee gedaan heb. Verder zijn er veel oud-IVN-leden die ik van vroeger ken. En verder zijn er ook nog een aantal vrijwilligers die we hier in de loop der jaren langs hebben zien komen. Ik heb hier, toen ik in Almelo kwam wonen voor 50 jaar terug, direct contact gelegd met het NIVON. En die hadden een natuurhistorische groep. En daar gingen we mee het veld in. En daar heb ik de eerste brede kennis van de natuur opgedaan. En toen kwam het IVN met een natuurgidsencursus. En dat was helemaal de basis van, dan kon je zelf ook een ander iets erover gaan vertellen. En dan ben je echt met natuureducatie bezig. En nu sluit je dus eigenlijk een werkzame periode af, lang na je pensioen, hè? Ga je nog verder wat doen met de natuur? Privé blijf ik daar natuurlijk mee bezig. Het fotograferen, de wandelingen en de fietstochten zijn niet meer zo lang als voorheen. Maar wat ik er nog aan kan doen, ik ben pas vorige week nog eventjes wat herfstkleuren wezen fotograferen in het Schelvorspark. Dus daar blijf ik wel mee bezig.